denk dat ik een gedreven persoon ben en soms bevlogen kan zijn als ik iets echt mooi vind en dan ook mensen daarvan kan overtuigen. En daar zit ook meteen... Ik spiegel mezelf denk ik wel graag aan mijn vader en daar kan ik het een beetje zien van een afstandje. Dat soms, misschien praat ik ook soms te veel. Of ben ik ook iemand die zich kan blind staren op iets. Ik denk wel heel erg down to earth of zo. Maar ik ben helemaal net. Dus ik ben wel... ik denk heel veel na en ik fantaseer op zich wel vol. Maar tegelijk heb ik zoiets van, nou ja, als er een probleem is, dat is het probleem. Er zijn meerdere oplossingen, welke kiezen we en klaar. Ik luister steeds naar lijken, ik dans met doden mee. Oude liedjes, autopsie van kadavers op cd. Op die bult van lijken is waar ik wil gaan staan. Karkassen knarsen stuk, maar ik kom bovenaan. Nou, we zijn hier in Arnhem in een loods. De loods van... Het voormalig meegebouw. Het is eigenlijk een garage. En daar hebben we de instrumenten staan en daar repeteren wij deze week onze vaststelling. Wij zijn nu rond boven de 20. Maar als je in interviews volgens mij nooit zit hoe oud is best. Maar ja? Ja, volgens mij is het zo. Oh. Dus wij hebben, dus in de vaststelling kom ik, is bouwd op problemen die je hebben in deze leeftijd, 4 jaar lang. Nou ja, voor volwassenen, er zit heel veel verschillende genres muziek in. Ja? Ja. Het is een lang antwoord, vind ik. Maar volgens mij is toch het belangrijkste, het gaat over vriendschap en over ambitie en over iets willen bereiken in je leven. Het is ook, en dat wil iedereen, toch? Er zit vol heel herkenbare dingen in, ja. Ja. Een stem zegt... Hallo. Nee, meneer. Meneer, zegt de stem. Meneer, kent u misschien de weg? En ik kijk en ik zie de mooiste vrouw die ik ooit gezien heb. Jij bent de liefde van mijn leven. Ik laat jou nooit meer laat me nou even! Ja, als 4 maal elkaar together werken, dan is het onvermijdelijk op een punt komen dat ze even met elkaar praten moest. Nou ja, dat hebben we wel vaak gedaan. Met sterren is maar als duo altijd naar elkaar daar heel open in wezen. Nee, dat is heel belangrijk bij Achterkamer. Hij staat een beetje als een zoutzak zijn baspartijtjes te poepen. Het is ook jouw voorstelling, ja? Hé, zit maar neer, man. Het is ook jouw voorstelling. Ja, je moet gewoon meegaan met wat er gebeurt. Jij moet heel goed naar me Nee, jij moet zelf heel goed luisteren. Je moet zelf heel goed luisteren. Auw! We hebben het geschreven vanuit eigen ervaringen en vanuit onze liedjes die we in de afgelopen jaren gemaakt hebben. En veel samen in een hutje opgesloten gezeten en maar praten. En de voorstelling gaat dus eigenlijk, ik hoor 2 personages, de personages Tim Hammer en Wiebe Kaspers. Dit is Tim. Tim Hammer. Tim is 22 jaar en geboren uit een Franse moeder. En Tim is een twijfelaar. Nou ja, twijfelaar. Tim oefent het levensgenieten, maar wordt daarin geremd door zijn twijfel. Het is eigenlijk meer de angst voor keuzes maken. En ik ben Wiebe. Ik zou je ook toch voorstellen? Wiebe Kaspers, 21 jaar en geboren uit een Friese moeder. En ik ben een verwachter, vooral op het liefdesvlak. Wiebe wil dus graag in het moment leven. Jij stelt Florian voor. Die is er toch niet? Wiebe wil dus graag in het moment leven, maar wordt daarin geremd door zijn verwachtingen met vrouwen. Ja. En samen zijn wij dus Hammer en Kasper. Maar gaan we Florian dan niet die voorstellen? is het toch niet? We zijn allebei in Ljouwert opgegroeid. Nou, in de buurt van Ljouwert opgegroeid. Ik dus in Jorwert en Tim in Ljouwert.
En nou ja, Tim en ik hadden beide op de middelbare school zitten. Dus ja, wij komen wel een beetje uit die wereld. Precies. We hebben natuurlijk echt die samenwerking waarmee we nu in Arnhem staan, die is begonnen in Friesland. Zonder Leeuwarden, zonder Jorwert en de jeugdtheaterschool en alle bandjes waar we ooit in speelden, was dit er niet geweest, zeg maar. Het is, we hebben vaak zeg maar, als er even inspiratie nodig wie of aan het begin van een nieuw seizoen hebben we de auto gepakt en ben we door Friesland skeuren gong. Zo zijn we ook in Stavoren beland een zomer om daar te schrijven en dan liedjes voor de visboer maken. Doe de Bleker. Ja. We mogen dus eindelijk in de harmonie met onze eigen voorstelling staan. Dat is wel echt te gek. Ik heb er echt enorm veel zin in, want beide hebben we al wel vaker daar in de harmonie mogen spelen ooit eens. Maar nu is het echt ons eigen ding. We zijn even weg geweest uit Friesland en we komen nou terug. En nou kan iedereen het eindelijk een keer zien. Parfois le soir c'est la tempête, alors là elle est folle, alors là elle est bête, elle frappe son amant, elle noie les enfants, elle fuit l'ouragan. Et puis elle regrette